Scheveningen zoals de Duitsers het achterlieten. Bijna niemand zal deze bekende Nederlandse badplaats herkennen. Veel is verwoest en afgebroken. En overal staan betonnen muren en bunkers die opgeblazen moeten worden. En al is het er lang niet meer zoals het voor de oorlog was, toch kunnen we er weer gezondheid op doen. Overal herinneren nog bunkers en versperringen aan de tijd die achter ons ligt. Als u het soms niet mocht weten, hier was eens de prachtige boulevard van Zandvoort. En hier begon de pier in Scheveningen. De Duitsers lieten ook aan onze kust een ravage achter. Maar in onze badplaatsen kan men nu toch weer, zij het in bescheiden mate, genieten van zee, zon en lucht.